de werkzaamheden bij de bouw van de busterminal te Onderbom vorderen gestaag. Met deze ontwikkeling is het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie een stap dichterbij de ordening van de transportsector. U hoort onderdirecteur Natte Civiele Technische Werken, Satish Mohan van het ministerie. Onderbom heeft nu een totaal ander gezicht. Hè? Er zijn werkzaamheden hier. Kunt u ons beter uitleggen waarover? Ja, dus we zijn eigenlijk al een heel tijdje bezig hoor. En we werken nu aan de afronding. Maar het gaat erom om deze drie blokken, dat is tussen de Fred Derbystraat tot de Zwarthoevenbrugstraat in te richten. Voor specifiek voor bussen, waarbij eindhaltes en tussenhaltes van bussen hier zijn. En dan in de eindsituatie gaat het geordend zijn dat men weet in welke blok welke buslijn aanwezig is, zodat men makkelijker de bus kan bereiken. Hoe verlopen de werkzaamheden volgens schema? Ja en nee. We hadden gehoopt dat we al klaar waren met het blok waarin we staan. Dat is tussen de Waldijkstraat en de Hofstraat. Maar een kleine vertraging in de afwerking, dat hebben we opgelopen. Dus we hopen nog tussen nu en twee weken wel dit gedeelte af te ronden. En achter mij zijn we bezig met de voortgang voor de blokken tussen de Fred Derbystraat en de Waldijkstraat en de Hofstraat en de Zwarthoevenbrugstraat. Hier wordt er een tweede toilettengroep gebouwd, waardoor passagiers niet ver hoeven te lopen om gebruik te maken van toiletten. We bevinden ons onder de eerste van drie overkappingen die hier moeten komen te Onderbom. Zoals je ziet is dit bijna af, maar er moet toch nog wat werk hieraan gebeuren. Zoals als je naar boven kijkt, moet het plafond nog afgerond worden. Verlichting moet nog aangebracht worden. En aan de zijkant komt er een speciale bekleding, waardoor inwaaien tegen regen wordt beperkt. En als laatste moet het geheel nog geschilderd worden. En dan is dit geheel af. En de bedoeling is, als dit af is en in gebruik is, dat het in gebruik genomen kan worden, dat de bussen van, het blok Waldijkstraat tot de Fred Derbystraat naar hier worden gebracht. En dat daar de overkapping ook gebouwd wordt, zoals het hier is. In het andere blok, dat geloof ik Hofstraat tot de Zwarthoevenbrugstraat, wordt nu het staalconstructie opgezet. En daarna volgt ook het dak en dezelfde constructie als dit wordt het uiteindelijk. Het doel van dit project is uiteindelijk om ordening van de bussector in Suriname te hebben. En waarbij Onderbom dan gaat dienen als een van de eerste pilots waar je goede en overdekte busstopplaatsen heb en de overkapping zorgen dat wanneer mensen wachten op de bus, dat je dan niet in wind en weer hoeft te staan. Er zijn ook voorzieningen voor kiosken waarbij mensen wat kunnen kopen. Die zijn daar aan dat gedeelte. Ze zijn al afgerond en bij de oplevering van het project worden die ook dan in gebruik genomen. Een uitkomst dus voor de passagiers. Zal het wel effecten hebben? Yeah. Wij hopen van wel, ik denk het ook wel. En daarom is het noodzaak dat we het in gebruik nemen. Zodat men het lang wachten hierop, dan eigenlijk vruchten afwerpt. Zo te zien, dan is de stagnatie toch onder controle? Ja, ja. We hebben ook heel veel overleg met de aannemer gehad om dit snel af te ronden. Want hij dupeert eigenlijk de bevolking nu. En het is geen goed gezicht dat iets dat bijna af is, nog niet afgerond is, zodat men het niet kan gebruiken. Dus op dit moment zijn we bezig en men wordt onder druk gezet om dit gedeelte af te ronden.